Toen Chantal Velbrief na een succesvolle crowdfunding eindelijk haar katcafé in de Leidse Haarlemmerstraat kon openen, sloeg al snel het noodlot toe. Ik was net 2,5 maand open, toen kwam de eerste lockdown en ik kreeg ook geen steun van de overheid, want ik had geen cijfers om te laten zien. Ik heb heel veel gehad aan degenen die al gedoneerd hadden. Ik heb vrij snel met een vriend hebben een webshop in de lucht gebracht eigenlijk. Dus heel veel mensen die daar ook op gingen bestellen. En mijn huurbaas die was vrij snel dat ik maar de helft hoefde te betalen en de helft kwijtgescholden werd. En ik heb nog een tijdje in de zorg gewerkt, dus ik dacht ja, ik moet mezelf salaris kunnen blijven betalen. En toen zijn we er toch doorheen gekomen, ja. En ook de locatie achter in de Haarlemmerstraat was niet ideaal, maar bleek toch in haar voordeel te werken. Er zitten hier allemaal onwijs leuke ondernemers om me heen, dus ik merk wel dat het hier wel dat het wel veranderd is, dat het wel drukker is geworden. Je merkt ook dat het dus uitwisselt, dus de mensen die voor de gala jurken komen, die denken oh wat leuk, een kattencafé en we hebben hier ook een bloemenzaak zitten. En dus dat werkt gewoon heel leuk met elkaar samen. Naast de horeca is er nog een belangrijke verantwoordelijkheid, namelijk de verzorging van de katten. Elke dag moet je natuurlijk iemand zijn. Het is geen normale horeca waar je de deur dicht doet en de volgende dag weer zo aantreft. Dus er zit sowieso een goed beveiligingssysteem op. Dat als we hier 's avonds niet zijn en er breekt brand uit, dat het gelijk naar de meldkamer gaat. Dus dat is wel gewoon een veilig idee. Maar inderdaad, het is alleen niet te doen. Nee, je staat hier altijd wel minimaal met z'n tweeën en soms met z'n drieën. Het katcafé zit nu in beter vaarwater. En Velbrief kijkt inmiddels weer uit naar de toekomst. Ik vind het wel heel leuk om bijvoorbeeld een pand te krijgen met een binnentuintje. Ik weet niet of dat heel realistisch is, maar voorlopig is dit gewoon een onwijs is leuk pand. De ruimte is gewoon groot genoeg. Ik zou wel in de toekomst misschien iets meer willen doen met samenwerking met andere ondernemers. Ik heb in het verleden bijvoorbeeld wel eens een bingo-avond gegeven. Nou, dat soort dingen zou ik wel meer willen. Ja, de samenwerking eigenlijk. En dan de ruimte nog beter benutten.